ik verder met de heren die het freerunning beoefenen, oftewel het springen van gebouwen en tegen muren aanlopen. We gaan eerst naar het laatste nieuws uit Limburg. Dan krijgen we er een beter beeld bij wat de freerunning is. Toch, meneer Maas? Ja, dat klopt. Ja. Op het gebied wat jullie doen, hè? Ja, dat klopt. Meneer Maas, u traint deze jongens? Ja, dat klopt ook. En trainen in zover. Leert u die jongens ook zo van het nou, zover ze een paar jaar geleden zijn ze ons geweest in de zaal om hun sport te beoefenen. En op eventueel ook acrobatiek te oefenen. Nou, ik heb zelf gereden, maar ja, goed, heb geen beoordeling. Nee, maar kom maar mee. Hoe leert u die jongens dat nou? Belangrijk is namelijk bij de freerun en dat is puur lef hebben. Durven. De acrobatiek er langs, dat is de technische zin. Jongens, probeer zoveel mogelijk technisch te springen, want met freerun combinatie kan er heel veel gebeuren. Is het niet hartstikke gevaarlijk, jongens? Ja, freerun is heel erg gevaarlijk. Ik zie helemaal eens langskomen, want ik heb een aantal ernstige dingen meegemaakt met freerunnen. Ten gevolge van een val, een verkeerde uitvoering. Een choke noemen wij dat. Dat is als je begint om iets te doen en dan midden in de lucht toch in één keer beslist van hé, laten we het toch maar niet doen. Eigenlijk ben je bang en krijg je een reflex en dan denk je van bedenk je je halverwege. Ja, en dan af en toe komen er leuke dingen uit, maar af en toe komen er ook heel verkeerd uit en dan kan het erg fout aflopen. Kun je me dat leren? Ja. Of moet ik eerst mijn levensverzekering bijschoppen? Eerst gemakkelijk beginnen, hè? Ja, super. Op de bank twee ras-echte freerunners, Luca en Jody en meneer Maas, de coach van de heren. Hoe leer jij deze jongens dit nou? Nou, de leren, het is gewoon doen. Les hebben en doen. Je kijkt als coach, kijk je of ze technisch moeten springen. Want dat is het belangrijkste. Doe je dat niet technisch, dan gebeuren er blessures. Blessures. Ben jij geblesseerd geraakt, Joey? Ja, helaas wel. Ja, wat had je dan? Ik ben bij een salto met een anderhalve schroef erin ben ik verkeerd terechtgekomen. En toen had ik mijn knieschijf een beetje aan de zijkant van mijn been zitten. En gelukkig hebben we een hele fijne sportmasseur, meneer Maas. En die had hem nog fijn terug ingeduwd. Ja, wat doet hij dan op zo'n moment? Ja, je hoort hem alleen maar schreeuwen en even in elkaar kreunen. Maar dat is het risico wat je kiest. Dat zijn keuzes die je gemaakt hebt en die maken. En net de verkeerde keuze niet goed gedaan. Die volledig constateert. Nou, en dan gebeurt het wat. En dan probeer je dat uiteraard als coach. In goede banen te leiden. En ook sport natuurlijk. Ja, ook nog, dat is wel handig. Het is heel handig en dan probeer je dat in orde te maken. Vinden jullie dat niet, wat vinden jullie er zelf van? Dat je daar geblesseerd mee kan raken? Of is het een onderdeel van de sport? Echt een kick? Ja, ik vind het geeft mij persoonlijk geeft het echt een kick om lekker door de lucht heen te vliegen en eigenlijk de vrijheid te hebben. Het is eigenlijk spelen met je lichaam, opzoeken waar de grenzen liggen van het menselijke lichaam. En af en toe kom je heel snel tegen en af en toe kom je ze eigenlijk bijna nooit tegen. En ja, ik vind het wel fijn eigenlijk. Luca, we zagen jou net fantastisch eigenlijk vanuit stilstand gewoon echt waanzinnig hier over de kop gaan. Maar jullie gebruiken ook gebouwen en andere objecten om iets moois te maken, toch? Ja, er zijn twee verschillende vormen van de sport die we doen, dus parcours en freerunning. Parcours gaat eigenlijk alleen maar om zo snel mogelijk van punt A naar punt B te komen. En daarmee dus gebouwen oprennen en over muren springen en zo. Maar er zit niks moois in dat er wel bedoeld is ofzo. Want zo snel mogelijk. En freerunning, dat is eigenlijk iets later uitgevonden, is dus puur met salto's en zo erbij.
Dus eigenlijk een combinatie van parcours en dan en s'avonds. En acrobatiek. Oké, jullie trainen ook heel intensief, meneer Maas? Die trainen, hè? Die jongens die trainen 3 keer in de week. Hoe oud zijn die jongens die hiermee beginnen? Nou, deze jongens die zijn tussen de 20 en 26 jaar. Ja, zeg maar 16 jaar, van 16 jaar. En daaronder heb ik nog die kleine jeugd. En hoe klein is die jeugd? 12, 13 jaar. 12, 13, dat is nog redelijk jong. Is nog heel redelijk jong. Wat zeiden je ouders toen jij thuis kwam met een knieschijfje aan de andere kant af? Ik weet niet meer precies. Volgens mij moesten ze allebei wel lachen op zich. Want ja, het is gewoon eigen stomme tijd. Als je gevaarlijke dingen probeert, kan het fout aflopen. Dat is eigenlijk risico. Wat zou jij nog graag willen doen? Wat ik nog wel gaan doen? Ja, heb je nog een bepaalde uitdaging? Dat je zegt van ik zou een keer tegen dat gebouw aan willen rennen? Of ik zou dat nog graag doen? Er zijn natuurlijk altijd nieuwe trucjes en nieuwe salto's die veel moeilijker zijn. Die altijd houdt maar op. Fantastisch. Ik wil jullie heel veel succes wensen. Vorig jaar hadden jullie al een landelijke prijs gewonnen. Ja. Ik wens jullie heel veel plezier en vooral veiligheid in de sport. En u maakt heel veel inspiratie en creativiteit om deze jongens goed op te leiden. Nee, dank u. Het blijft fantastisch. Dames en heren, het zit er helaas weer op deze aflevering. Morgen zijn we er weer met een nieuwe aflevering. En dan hebben we het over Chocola, het Limburgse bedrijf dat furoren maakt in Europa. En ik krijg breakdance. Les of zo. Ja, je gaat veel te snel. Even zeker? Zo goed? En je bent nu iets te langzaam voor mij? Ik heb even tijd nodig, dames en heren. Nogmaals, bedankt voor het kijken en een hele fijne avond. Tot morgen.